Voor het bevestigen van mijn hoofdlijn aan de Dacron connector maak ik gebruik van een 8 knoop. Deze knoop die opent heel gemakkelijk ook tijdens het vissen, waardoor je de lijn heel gemakkelijk kan verlengen. Ik laat je in het volgende filmpje zien hoe je deze knoop maakt. Om de lijn gemakkelijk aan de Dacron connector te bevestigen en hem gemakkelijk weer los te halen, gebruik ik deze knoop. Je neemt de lijn, die vouw je dubbel. Vervolgens draai je de lijn twee keer rond en haal je de lijn die wijst naar de dobber, dus waar de dobber aan zit, door de lus heen. Dan ontstaat er een 8 knoop. Die trek je netjes aan. Die hang je om de Dacron connector. Die trek je rustig onder spanning. En de lijn tussen de dobber en de Dacron connector zit vast. Wil je hem nou weer loshalen aan het einde van de visdag of de lijn bijvoorbeeld iets langer maken, dan trek je heel simpel aan het uiteinde. Hierdoor opent zich de knoop. Maak je de lijn even nat, trek je hem aan en is de knoop er weer uit.